En ik heb gezegd dat Brunswijk niet alleen gesproken heeft over Djagisser. Hij heeft ook kritiek geleverd op, je weet, mevrouw Pookie is nu in die politieke arena onder de paraplu van de ABOP. Ah, sorry, ze was bij de ABOP. Onder de vleugels van de NPS. En ze is vaker op het podium en ze heeft nog in Grundjari een speech gehad. Een paar dingen gezegd over leiderschap en corruptie en zo. Ik weet niet, misschien heeft Brunswijk zich ook aangesproken gevoeld. Maar in ieder geval heeft hij dus gezegd dat eigenlijk Pookie moest weer rustig. Want het is gewoon een kwestie van een druk op de knop. En dat heel dossier van de dingen die Pookie zou hebben uitgehaald, is dan op tafel van de procureur-generaal. En daar heeft Pookie een probleem. Want ze is behoorlijk in de fout gegaan toen ze minister was. En vanwege die ernstige fout heeft de president haar moeten bedanken. Want ABAP heeft gezegd, wij gaan niet langer verder met deze vrouw. Ze heeft dus tegen de instructies ingehandeld. En bijkans 300.000 hectare weggegeven, zoals Brunswijk zegt, aan Chinezen. Het ging zo gisteren. En zij wil dat ik ook moet gaan praten. En ik ben niet op die niveau. Op dat niveau wil ik niet gaan. Want ik begin aan niveau dat hij. Laat ze maar zeggen welke opdracht van. Ze hebben nooit een opdracht van mij gehad. Ze hebben nooit een opdracht van de president gehad. Dat weet ik. Geen van de ministers hier. Kan ik zeggen, alleen wanneer er een slans belang is, dan krijg je een opdracht van deze vicepresident. Nooit in mijn leven. En ik wil je zeggen van mevrouw Pookie, als ze wil dat ik dat moet zeggen, ik ga het niet alleen maar zeggen, ik ga ze gewoon bij de PG droppen, dan ga ik dat doen. Waarom ze weg is gehaald? Als ze dat wil, dan ga ik dat doen. Laat de gemeenschap zien waarom ze is weggehaald. Ze is een vrouw, we proberen die vrouw te beschermen. Mijn lieve vrouw voor de keren, mijn vrouw die ving. Maar als ze dat wil, kan ik van morgen, vandaag al, die hele dossier is thuis bij mij. Ik kan het gewoon droppen bij de PG. Dat kijk. Dan ga je zien wie opdracht heeft gegeven, wie wat zomaar heeft gedaan. Je kan een minister niet zomaar weghalen. Dat gaan we niet doen. De president is ook daar. De president heeft een aantal dagen proberen. Nog, dag president, dit gaan we niet accepteren. Ja, dit wat ik hier heb gezien, dat gaan we nooit accepteren. En wat ik zeg, als je nu gaat naar Atjoni, dan ga je al zien wat voor problemen ze heeft gecreëerd. Vanaf Atjoni tot Marwijn rivier heeft ze gegeven aan een Chinees. Terwijl we bezig waren met grondrechten, terwijl we duidelijk in de vergadering gezegd, geen enkele concessie wordt gegeven tot nadere orde. Ondanks instructie van de president, ondanks instructie van de VP, ondanks instructie van RVM, heeft ze toch achter ons rug 300.000 hectare gegeven. En de Chinezen? Aan Chinezen, 300.000 hectare. En wanneer we vragen, mevrouw Pookie, minister, nee, ik heb niemand gegeven, ik heb niks gegeven. En dat door die lekkie qua dossier, dan zien we die stukken. Dat terwijl ze in die vergadering heeft gezegd, nooit een stuk heeft gegeven, is inderdaad een aantal maanden al zoveel gegeven. En terwijl ze ook thuis was, heeft ze toch gegeven. Dus in ieder geval, ze moet niet daar gaan zeggen dat ze geen opdracht wilde uitvoeren. Want wel, als je in een politieke constellatie zit, dan dien je opdracht uit te voeren. Zo is dat, zo simpel is dat. Maar daar ging het niet over. Het ging over, je geeft aan Chinezen, terwijl we hebben gezegd, deze dingen aanhouden. We gaan het niet geven. Nu hebben we problemen. Plaatsen waar, wanneer mensen overleden, dat is Jij Kreek, is een heilige plaats voor die Okanis. Dat ben ik naar Sribibusi. Dat alles is weggegeven.
Dus als je zegt vanaf Atjoni hier, Limtje Sula, tot en met Marowijn rivier. Wie gaat dat accepteren? En dan aanwezig geven, Surinamer, nooit. En laat me niet zeggen wat is ook gebeurd. Dus. Maar voor hebben we het einde? Ga kijken wat er nu daar gebeurt. Al die mensen hebben nu last van. Nu pas begrepen ze het. Dus als Pocky daar op het podium gaat, dan gaat me geen propaganda. Dat is vrij lastig, want als ze dat wil beginnen te doen, kijk gewoon morgen naar de PG, want die hele onderzoek, het is niet zomaar dat Pocky weg is gegaan. Er was een commissie, een onderzoekcommissie. En die heeft gezegd, dit is strafbaar. Is daar duidelijk? Is duidelijk ingeschreven dat ze heeft de anticorruptiewet die van toepassing is op GBB. Laat ze gewoon rustig haar politiek propaganda voeren en mij niet lastig vallen. Maar de vraag die ik gemist heb, wat ik me niet kan voorstellen is, if je hebt een dossier en dat dossier is hard en die vrouw heeft strafbare feiten, moet dat dossier gewoon eigenlijk Brunswijk nog ben wachten met Pocky, met een sanitaire podium politiek. Pocky zou niet vrij mogen lopen. Als het klopt, gaat ze reeds lang. Nog een beetje krijgt ze eervol ontslag. Ik begrijp dit land niet hoor. Als het klopt, inderdaad, dames en heren, dat we als wat hij zegt klopt, dat had hij er lang werk van moeten maken om de informatie te geven aan de vervolging in dit land, toch? Ik begreep dat niet. Anders leek het erop van. Met tapengi, mi abado sheja. Ala yuruti opoimo voor mijn haren even uit ala de mekishi. Dat is dat dan. Intimideri nanging. I'm blackmailing you ermee. En dat is faya. Dus het is jammer dat niemand die opmerking gemaakt heeft van maar. Waarom wacht u op mevrouw Pocky? Waarom ligt het niet, is het niet eerder gedeponeerd? Volgens mij heeft iemand die vraag gesteld. En toen zei, is een vrouw, is er. Kijk nou, we moeten afstappen van, als een vrouw gestolen heeft, moet die vrouw worden opgesloten. Ook in de politiek. Als vrouwen in de politiek in de fout gaan, dan moeten die vrouwen, dames en heren, dan moeten ook hun koppen rollen, zo simpel is het.